Maar zo weten we wel. Nou, en toen daarna had ik nog in Welke stadion spelen we in het Gelderdoom. Van Vitesse voor 30.000 mensen. Jij bent ongeveer mijn 180 ben, dus dat is zo'n hele zorg. Maar ik zal eerst maar eens even een nummer spelen. En dat is het eerste nummer van mij van Straal op Aan. Dat heet De Dienst je even stil. Ik zal even een gitaar maken. Maak een applaus voor de achtergrondzangeres die net uit nog van hoort. Als ik bedrijf wil me vrij. Als ik die stem is, geef ik me eerder. In alles met de spijt. Op sloop door de sneeuw van het matten. Sluit ik mijn vrienden wakker met bruiddocht. Veel zoveel lieders dat het hart in me kloppen. Of dat het bloed op de ogen steekt. Voor het toren reageer ik op bloeden. Heel verkomen ren ik door de tier. In de wiegen slingert die jaar. Ik ga de gisteren tussen hier. Want als ik ijsje verspring is mijn erger. Als ik bedaard ben dan vind ik me vrij. Als ik die stem ben, schep ik me eerder. En alles lijkt is mij. Ik zal even naar mijn manager die zit daar, dus hij. Maak je dan allemaal hier uit?